Ready? Ready? Monsieur. Monsieur. Vernoot is jy. Ratman, gezondheid, broertjie. Waarom is jy nie na pa se begrafnis nie? Jy? Oh, hoekom nie? Julle soek my mos. Wel, hier is ek nou. Rook? Ek rook nie. Jy het 20 jaar gelede ook nie gesuip nie. Die bottel het bijna sy ale gesien. Sammy! Hoeveel dagen suip je nou al zo? Dat heeft niks met jou te maken, nie. Je moest geblij het waar je was. Ons het jou nou niet meer hier nodig, nie. Ach zo. En jy en die kleine hoertjie sit met al die erfgeld. Oh nee. Dat is mijn vrouw van wie je praat, pas op wat je zegt. Oh ja, ja ik weet. Ik heb gehoord van die romantische. Of zal ik zeggen dramatische huwelijk. Wat zomaar hier voltrekt is. Zomaar niet hier, hier. In de studeerkamer. Ja, prachtig.
vertel. Het raakt jou niet. Zo, mijn tweelingbroertje is niet blij mee te zien, nie. Als het niet voor jou was, nie. Zou ik jou nou komen zien? Ah, jammer. Ik het vergeet. Vergeet? Jij en jouw soort maaksel wordt niet hel thuis. Ik zal enige plek thuis wees, zolang ik net mijn aandeel van de erfdeel krijg. Maak dat je wegkomt, Paul. Trap! Ga terug naar jouw nest waar je 20 jaar lang al wegkruipt. En ma had mij 1 keer hier weggejaagd. Hij moet niet denken, ik heb het vergeet niet. Goed, broertje. Ik zal pad geven. Maar niet zomaar zo. Met lianen. Ik zie jou zeggen wat. Geef mij oor aan mij terug en je kan alles wat. Elke verdomde cent. Maar je kan niet. Zo, je krijgt niks. Niks voor je mij. Je gaat betalen. Voor jouw broer, Sabral. Hiervoor, kijk. Maak ik jou vrij! Adrian Jacobus van der Pijl. Stof is jij. En tot stof zal je terugkeren. Broer. Is dit niet vreselijk, nie? Is dit niet vreselijk? Meneer Allen, ik is zo jammer om lastig te wees, meneer Allen, maar zoals u weet is ek die oorledene se eerste ousustertjie. En ek het nou gewonder, sien dat u nou die boedel hanteer, of my oorlede broer daarom aan sy enigste ousustertjie gedink het toe hy sy testament gemaak het. Ons kan niks doen voordat ons vir Paul opgespoor het nie, tante. Tot dusver het alle pogings misluk. Ek het so gehoop hy sal vandag hier wees. Wat troos jy daaraan, tante? Ek doen alles in my vermoë om hom op te spoor. Ja, 'n mens kan nie sommer net so verdwyn. Totsiens.
verbeel je dat? Toen alles goed afgelopen. Zonder enige drama. Paul was niet daar, niet. Nee, maar dat was heel wat belangstellend. Ik bedoel nieuwsgierig is. Ik heb stemmen gehoord. Wie is dat? Want Emily en Errol zijn ook sympathiseerd. Top. Ik heb al genoeg deur gemaakt voor die dag niet. Moet jullie al eeuwig hierdie meubels verschuiven? Je is weer te gespannen, Adriaan. In elk geval is bijna tijd voor je volgende inspanning. Waar is Emelina? Het voorportaal. Ze hebben allemaal vrouwen te komen. Ja, moeten ze toch maar achter die rug krijgen. Dag, Emily. Onthouden wat ik ga zitten. Ach, Adriaan. Mijn arme oude zuur. Sympathiseer. Sympathiseer, oor. Freddy, breng je tassen op. Zo zonder enige waarschuwing. Mijn enigste broer. Errol, wat vang je nou weer aan? Zit neer op ons goed. Ach ja, zo tragisch. En dit net 6 maanden na je arme moeder daar zo aan leven is te sterven. Wat had daar laat beland. Toen ik haar nog laatst daar bij Valkenburg gaan zien. Het ze nog naar mij gezien. Ik is toch zo bekommerd oor Adriaan. Ach ja, Adriaan, wat meer kan ik toch zeggen? Mijn innigste sympathie. Dank je. Suikerziekte geneest niet makkelijk. Errol, wat vang je nou weer aan? Waar kreeg je zeg? Dat is mooi, ma. Ik wil het zien, ma. Die sap. Emily, dit was passend. Geet Nou in. gedraai je, hoor. En niks nonsens van je weer. Gaan zitten luisteren. Dank je. Emily. Paul heeft niet bij die begrafenis opgedacht. Nee, niet met de ogen waar, nie, Adriaan. En dat is ook maar goed. Want als ik moest in die handen krijgen wat hij aan jou gedaan heeft. Oh, is het niks nets. Het is maar goed dat je vader hem destijds van die plaats had weggejaagd. Kom net aan, Emily. Dat is nou genoeg voor één avond. Jullie kan morgen verder gezas. Goed, Marie. Morgen. Want Emily blijft een paar dagen. Ach ja, het is toch het enigste wat ik met mijn arme overleden broer kan doen. Kom, Errol. Nog wel. Ja. Ik denk meneer moet maar starig met drankjes. Zo doen, Freddy. Wat bedoel je? Kom samen.
Nou. Ik kan het niet geloven. Nie. Dan is alles bij makkelijk. Terug, naar het jouw beurt. Mijn werk. Krijg je meer uit, man. Damn it. Dat is zwaar nooit is dit, man. Hierdie dag dan nooit einde krijg nie. Gaan kyk wie is dit, Freddy. Meneer, net een ogenblik alsjeblieft. In die kennisgeving heb ik gelezen niet. Het zei uitdrukkelijk geen bezoekers hier toegelaten niet. Ik ben blij, jongen. Oh. Nee. Grobelaar is hij van. 2 B's, 2 L'en en 2 A's. Wolf, wie is zeker Freddy? Kan ik jou hier een meester over een ogenblikje spreken? Het spijt mij, meneer. Ook blij. Maar meneer Van der Bijl spreekt niemand vanavond. Indien u dit zo verkiest, dan kan ik ook morgen voor die afspraak regelen, maar zorg dat hij nou onmiddellijk hier landgoed verlaat. Goeienacht. Hey. Freddy, moet nou niet laten ons probleempjes optellen. Jammer, sergeant. Freddy dwarsboom nooit die gerecht nie. Kom binnen. Mijn innigste sympathie met uw verlies, meneer Van der Bijl. Dank u. Is dat gerust interessant? Drankje voor u? Nou, ik drink niet eindelijk terwijl ik werk, niet, maar aangezien u nou daarop aandringt, een brandewijntje. Maar net met water. Ik weet, ik kan het niet verdragen dat een mens goede drank staan en mengt met colas en zulke goeders niet. Ik geloof me, meneer Van der Bijl, ons grobelaars kan nogal een goede drankje waarderen. Je hebt een baie mooie huis hier. Lekker bij die zee. Ah, ja. Jammer. Hij nou, meneer Van der Bijl, om bij die doen voor mijn bezoek te komen. Je ziet dit staan in verband met die broer, Paul van der Bijl. Je ziet, ik zit niet op een zaak. Ik spring aan die werk. Die procureur, meneer Allen, is angstig met om een aanraking te treden. Maar alle pogingen tot dusver is mislukt. Zelfs die radio-uitzendings heeft nog geen vruchten afgewerkt. Nie. En nou het voor mij genader om hem op te sporen. En ik wil je graag verzekeren dat daar nou niet juist een beter persoon in die mag is. Nie. Grobelaar. Faal nooit. Dank je, Freddy. Ik denk niet. Ik heb van enige hulp wist niet, zo. Je ziet, Paul is hier weg, maar wat hij... Ah ja. Ik ken een historie. Niet dat ik mij als kinderstory stuur, nie. In elk geval, ons het nooit weer van hem gehoord, nie. En ik geloof niet, ons zal het weer niet. Het is tijd moest interessant om hem te proberen opsporen. En ik kan niet verstaan waarom meneer Allen dit niet voor eens en voor altijd wil aanvaarden. Ik ken als je procureur. Jammer, mevrouw. Laat je mij schrikken.
Ek was net op pad na bo om te hoor of jy my nie dalk nodig het nie. Sê jou is skielik. Dis my nie van die dag. Seker is Sergeant Grobbelaar. Nou, dis reg, Sergeant, help yourself. Aha, mevrouw van der Bijl. Grobbelaar is die van. 2 B's, 2 L'en en 2 A's. Speelder Sergeant, die Zuid-Afrikaanse politie. Mijn enige deelname met uw verlies. Dat is tragisch. Dank je. Ik vind niet die bezoeken iets wat ongeleerd. Het is allemaal een moeilijke dag gehad. Meneer Van der Bijl heeft rust nodig. Maar mijn plicht. Ik heb ook een plicht gezond. Mijn man is gezondheid ten eerste. Freddy? De sergeant is gereed om te vertrekken. Ja, dit was nou een baie interessante gesprek geweest daarin. Maar, je weet, Freddy, hulle is vir my daar by die stasie nooit glo nie. Goeienacht, meneer Van der Bijl. Goeienacht, mevrouw. Je weet, Freddy, ik drink nooit terwijl ik wegneem. Maar als ik drink, dan drink ik net die heel beste brandhout. Ja, Kom, Adriaan, het is laat. Je moet nog je inspuiting ook krijgen. Nee, niet vanavond. De dokter heeft uitdrukkelijk gezien. Alsjeblieft, laat me nou met rust. Adriaan, je kan niet daar zonder plaats Joost, hè, ik wil niet... Luister nou. Jullie zeker jullie gewaarschuwd. Sluit. Luister. Halfplan. Dat is hoogwater. Je thuis zal hem vannacht uitnemen. Kom. Zo geschiet. Je verbeel je, Sergeant. Geen problemen niet. Kom, zit gerust. Zit gerust. Ik heb meneer Van der Bijl het maar net zo'n beetje hier in die donker gezet en zelfs voor recht geslapen. Nee, helemaal recht. Het is jammer dat ik jullie kom lastig vallen, nee. Maar die paaien hier langs is onbegaanbaar. Ik heb afgegleed. Nou deed die verdomde skadonk de andere kant in die sloot. En ik speelde Sergeant.
moet met die boot in die donker aansukkel. Waar is hy telefoon? Net 'n oomblik, sergeant. Moenie oorhaastig wees nie. Oorhaastig se. Kyk hoe lyk ek. Ek laat nie met my mors nie. Speelder sergeant. En het lyk asof ek deur 'n rioolsvloot gesleep is. Ek sal hulle opcheck tot by hom dan die ware uit telefoon. En ons almal vas aan die slaap. Die hele gesoos van hulle vas aan die slaap. Vas aan die slaap. Ek sal hulle opcheck. Ek sal hulle wakker word. Ja, hallo. Die politiestatie. Ja. Ja. Constabel. Ja, constabel is jy, ja. Luister, stuur vir my dadelik 'n voertuig na die Van der Byl se landgoed toe. Wat? Nee man, daar's niks verkeerd nie onnozel. Dis die weerlig op die lyn, hè? Net 'n oomblik, sergeant. Verskoon my, constabel. Dis Adrian van der Byl hier. Ja, zijn motor het in een sloot beland. En hij is een beetje ontsteld. Maar ik denk niet dat het raadzaam om mijn andere motor uit te sturen. Die pad hier langs is slecht verspoeld. Donker kan de mens nog gemakkelijk in die zetelanden komen. Ik denk hij moet vannacht hier blijven. Ja, dan komen al jullie morgen. Goeienacht. Lekker slapen. Sergeant, dit zal jou nattigheid die ledematen uithalen. Dank u, Freddy. Meneer Van der Byl. Jij? Ik is moe. Wil je nog werk? Nou, bij mij is het gedaan. Gezondheid. Zondag. Ik eet mij. Wat? Ik vind... Ik eet mij mee. Ja, ik heb met mij 2 nachten laat. Sergeant? Sergeant? Wat nou gemaakt, meneer? Ons maat klaar, Freddy. Die speelt er heel nacht in huis. Prachtig, hè? Wie zou dat nu kon denken? Maar kom. Net een draadige tijd, dan moet ons een volle 12 uur wachten. Kom.
is vergoed van jou ontslaag. More sexy. Interessant, jou ou stouterd. Ja, juffrou van der Byl, die... Ach, noem mij zomaar Emily. Emily. Lekker, Kitty? Alsjeblieft. Dank je. Sê my, hierdie Paul, hoe soort ou was hy, ja? Ek bedoel nou, het julle hom daarom nou lief gehad? Lief? Huh? Ja, kijk, ik ben niet skinder. Maar ik heb altijd gezegd, hij heeft zo'n pikkie van zijn ma oorgehouden. Heb je zo'n pikkie in zijn kop getikt? Gevaarlijk? Gevaarlijk? Dus niet die woord niet? Kijk niet wat hij aan zijn andere broer gaat doen. Ja, daar zit hij nou, die arme blinde bol. Ik zei je daarin vindt, is toch enige iets in de stad. Maar kom zit, dan vertel ik je die hele story. Jy sê hy is gevaarlik. Glo my weer. Ek sê vir jou, daardie man moes lankal opgesluit gewees het by sy arme ou ma. Waar? Jy weet, ek glo mos jy daai dit nie gespeel het, jy word ek spesig. Jy weet, soos ek jou gesê, daai dan... Verskoon my toch, skat. Hy wil het hier versgaan. Maar bly ek nou by jou terug, hoor. Alles reg. Emily? Ja, meneer van der Byl. Hoe hy sal nou binne kan wees, haar. Meneer van der Byl. U sien daar goed uit. Ek is jammer, ek het dit nie so bedoel nie. Enige lees? Ja en nee. Sê my meneer van der Byl, was u bewus daarvan dat uw broer 15 jaar lang in Rhodesia als klerk gewerkt heeft? Zo? En dat hij nu ook daar vermist wordt? Baie interessant. Meneer van der Byl, is u heeltemal zeker dat uw broer niet hier rond gezien heeft? Nie? Interessant, ek dink dis 'n baie swak smaak. Jammer, ik heb het niet zo bedoeld. Nie. Terloops, is het waar dat uw broer een beetje... Een beetje wat? Verstuurd is? Waar kom je daar? Nee, ik heb me net gevraagd. Het is net dat al die leidraden eindigen hier. Emily, wat heeft gebeurd? Emily, bedaal! Wat heeft gebeurd? Hij is hier. Wie? Hij is hier. Oh, je bent je wat ons doen. Hij is hier. Hij is hier. Meneer van der Byl, kijk dit hier. Kijk dit hier. Interessant, hierdie onnozele grapje van jou raak nou vervelig. Ik is jammer, meneer van der Byl, ik heb verkeerd verstaan. Opgeteld. Ik heb opgeteld. Hij is daar. Vader. Daar. Ik heb opgeteld. Kom maar zo. Wat is dit? Wat gaan aan? Ek hou vak. Ek bly nie 'n dag langer in hierdie huis nie. Nou maar wat Errol. Daar
kind sal nog my einde wees. Emily, Papa, wat gaan aan? dis Paul. Errol Paul se paspoort opgetel. En ek gaan pak. Wat daarvan? Sy hier is, en is ons soek nog op by in. Duivel. Freddy. Freddy, krijg. Freddy. Freddy! Wat van hier aan? Waar was jullie die hele ochtend? Ik was dood toe, Adriaan. Freddy? Jullie los me hier alleen met de spulwassige mensen. Wat het gebeurd? Ik heb hier een paspoort opgeteld. Dat gewoon Paul wordt. Paul zijn paspoort. Maar dit betekent hij is hier, in die omgeving. Wat daarvan? Ga je ook nog hysterisch dak? Jullie maakt mij ziek. Ik wil jou zo ontstel nie, Adriaan. Ik was juist vanochtend bij dokter Lou om jouw toestand met hem te bespreken. Hij zei ik moet voortgaan met die inspuitings. Inspuitings? Zo wel je kan denken. Ga je die over in? Zij is daarvoor bezig om te pakken. Hij is onbeskof. Ah nee, hoe groot is hij dat? Hoe groot is zijn geluk is het? Hij moet. Hierom voor me baie mooi guns gedaan hoor. Ik is vreselijk blij. Ongeveer jou baie mooi procent voor. Zeg mij, hou je van die pink lekkertjes en oma altijd eet? Niet gelijk, meneer. Dat blijft wel draaien, man. Maar meneer, Kom moet je altijd alles verbrouwen. wat wil je? Zijn paspoort laat uitvalt om naar die krans gebracht. Verstaan je nou wat ik bedoel? Is er zand en Paul zijn paspoort? Paspoort? Ja, het bewijst nog niks. Kalm doen. Laat het aan mij worden. Kop houden, meneer. Je weet niet meer je gedeelde wandelings. Goed, niet meer uit. Kan het niet ook wat langer uit, Annie? Kom, kom. Kop houden, meneer. Kop houden. Jy is gladstief in 'n regter. As hierdie plan misluk, sal dit nie my skuld wees nie. Nee, die paspoort laat val. Nee, uit nie. Jy moet net een ding onthou, meneer Van der Byl. Besigheid is besigheid. En 50.000 is ons ooreenkoms, nee. 50.000 zodra die testament afgehandel is. En onthou, ek wag nie 1 sekonde langer nie. Jy sal jou geld kry. Satan. Het is jammer meneer Van der Byl, maar hij raakt partij keer bevoeterd. Sam, jy en jou brak moet van hierdie landgoed pad gee. Dadelijk. Ik weet niet wat met jou aangaan nie. En so sweer je onderzoek op moord. Meneer Van der Byl, u moet onthouden, het is mijn plicht om uw veiligheid te proberen verzekeren. Ik vraag jullie nou om terug te gaan. En die plek onder geen omstandigheden weer te verlaten. Paul is hier iewers. Hij kan gevaarlijk wezen. Een mens weet nooit. Snert, absoluut, dat snert. Paul is een doodnormale man. Hierdie stories dat hij soos my maak krankzinnig is belachelijk. Moenie ook daaraan steur is te staan. Emily is altijd geneigd om te overdrijven. Je ook teef. Ik is jammer, tante. Maar ik ga niet toelaten dat iemand hier huis verlaat nie. Morgen. Ons kan verdere reëlings morgen treffen. Maar nou, niemand. Ik is jammer, tante.
Maar sergeant, hij is hier. Hij kruip hier tussen die bossen weg. Ik zeg, jou, sergeant, daar die man is tot enige iets in staat. Is er enig iets in staat? Nou, doe maar, tante. Net zo onder doen. Centrale. Politiestatie, alsjeblieft. Dank je. Jan, een grob is hier. Ja. Van der Bijlzaak. Ik wil een uitgebreide zoektocht hebben. Ja. Die bossen en die strand. Ja. Elke vierkante duim moet doorgezoek worden. Opdracht hoor. Dank je. Hoe grob is het? Freddy, kijk eens over een ogenblikje spreken. Altijd zeker, sergeant. Dank je. Deze betrekkelijke nieuweling hier in de omgeving niet waar niet. Ja, wat zo'n mens kan maar zeker zo zeggen, sergeant. Nou, hoe lang werk je nou al die brieven naar bij ons? Zo, ongeveer 3 maanden. Zeg mij, is het waar dat daar een esterhek daar boven die trap is en dat hulle die malle ou vrou daar opgesluit gehou het? Het was voor mijn tijd, sergeant. Jy geniet jou werk nie waar nie, Freddy. Ik geniet altijd mijn werk, sergeant. Mooi zo. Onthou, niemand mag hierdie kasteel verlaat nie. Althans nou nie voor môreoggend nie. Reg, sergeant. Wat wakker, weet je wat? Weet je wat? Kom zo lekker op. Kom zo lekker op. Wat is aan? Weet je wat? Zal er iemand gezogen? Blijf kalm. Jullie allemaal zijn zinnenwissels gedaan. Pas meneer Van der Bijl. Daar is Adriaan. En nou? Wat gaan aan? Ik heb de Paul gezien, Adriaan. Schaaf, breng hem hierheen. Zou mijn broer graag weer wil zien na 20 jaar. Kom, Freddy. Kom mij op bezoek. Mari. Freddy? Toen gaan slapen naar jullie twee. Dat is niet zo.
Kom my kind, kom ons gaan slaap maar. Jy hoef nie bang te wees nie, hoor. Jy hoef nie bang te wees. Sien jy nou, mevrou? Wees er nie bang. Hier's niemand nie. Die ou damn plek hier met die horlies. Ek het altyd gesê, daar is iets met daai Paul verkeerd. Nou spook hier. Is daar regtig spoke, ma? Sst, nie so hard praat nie. Maar hoe nie so hard praat nie. Ma? Wat is dit? Ma, ek dink ek moet piepie, ma. Hou het. Dan. Ruk jouself reg, Emily. Hou op, snyf soos 'n hooikoorsperd. Adriaan, hoe kan jy so wreed wees? Ek is toch jou enigste tante. Asseblief, ek ken jou nie so nie, Adriaan. Vaders, mam, Emily, jy die hele huis op hol met jou spookstories. Uitgelei, meneer? Kry die motor gereed. My juffrou van der Byl gaan huis toe. Oh, kan nie langer hier bly nie. Ai, hier gaan verskriklike dinge in hierdie huis af. En my arme ou hart en my senuwees nie meer so goed nie. Dit spyt my, meneer, maar ek moet die sergeant se instruksies volg. Baie jammer, mevrou.
Wil jy my nie help nie? Vaders naam, Emily, doe net wat jy wil, maar hou op met jou gestanek. Ag, ek weet hoe jy moet voel met hierdie malman in die omgewing. En jou arme ou vader wat nog nie eens behoorlik begrawe is. Ek weet het moet 'n vreeslike skok wees. Luister, Emily. Toe jy elke maand pa se geldjies ontvang het, het jy nooit 'n voet hier gesit nie. En nou, ewe skielik, bloei jou hart vir ons. Is dit die testament wat jou so vol meegevoel vir my maak? My liewe, dierbare, skynheilige tante, jy maak my siek. Kyk hier, Adrian van der Byl. Ek laat nie so met my praat nie. As er nie was dat die sergeant ons hier opgesluit, nie was ek al lang al weg. Ek laat nie so met my praat nie, kom Errol. Errol, waar is jy? Errol, maar wat kan nie verbrande kind wees? Errol? Errol? Errol, waar is jy? Lukt niet! Freddy, het jy nie miskien vir Errol gesien nie? Die kind het spoorloos verdwyn. Ag, wil jy nie gaan kyk waar hy is nie, asseblief? Jy beter kyk na daardie kind van jou, mevrou. Hy het al genoeg moeilikheid hieraan veroorsaak. Errol? Errol? Errol, waar kan jy wees? Errol? Jou klein maai weer. Kom met je. Hoekom laat je mij zo schrik, hè? Hoekom laat je mij zo schrik? Toe maar, je moet maar niet weer aan schrikken, maar de hart is zoals je zo goed. Nie buiten nie. Dit kan gevaarlik wees. Die sergeant se instruksies sê uitdruklik. Kom. Freddy, ek moet jou praat. Weet jy, glo my nie, maar ek sê jou, dit was Paul gestaan in die kamer. Is iets groots verkeerd. Maar ek is hier. Sorg jy net dat jy nie buiten rondloop nie. En vertrou net op Freddy. Dankie, Freddy. Freddy? Freddy? Marie? Freddy? Freddy? Niet aan maas, allemaal. Tas is langer voor die. Ook vrouw maakt mij gek. Hallo. Centrale, hier bij de politiestatie, alsjeblieft. Hallo, speler sergeant Grobbelaar. Alsjeblieft. Het is van der Bijl wat die praat. Sergeant, luister. Ik wil guns voor u vragen. Ik verlang uw toestemming dat Freddy die hele vrouw en haar zin hier wegneemt, zo gauw als mondelijk. Ze is bezig om allemaal zijn zinnetjes op al te jagen. Hij bent niet in nek, is onder doktersbehandeling. Alsjeblieft, sergeant. Ja, goed. Goed, baie dankie, sergeant. Ik stel het hoog op prijs.
Dankie, tot ziens. Het geroep, meneer. Ja, Freddy. Mijn vaders naam neem daar die tante van mij huis toe. Goed, meneer. Terug. Kar is gereed, meneer. Hm? Ons is recht om te rijden, mevrouw. Ach, Adrian. Emily, tot ziens. Freddy zal jou voor jou huis de deur aflaaien. En Freddy, maak zeker die kind is in die kattenbak als hij terugkomt. Kom dan, meneer. Adriaan het rust nodig. Arnie, jy moet dan niet vergeten of mij dit te laat weet als mijn broers het testament gelezen wordt. Ik wil zo graag bij wees om mijn broers zijn laatste woorden te horen. Kom, Errol.
Hoekom antwoord jy nie? En antwoord die foon, sê ek. Mevrouw van der Pijlen hier. Wie was dit? Wie was dit? Ek praat by jou vrou mes. Wie was dit? Paul. Start. Ze lijkt misschien, ja. Adriaan, moet je geweet, Paul is dood. De afgelopen 3 dagen weet ik iets is verkeerd. In de begrafenis. Adriaan, wat is hier gebeurd die dag van de begrafenis? Paul was hier, nee? Ja. Ja. Hij was hier. Hij was hier voor die erfgeld. Hij heeft mij uitgetart. Hij was een strijder. Toen hij dreigde mij dood te maken, dat ik... Maar ik kon niet anders. Het was hij of ik. Versta je mij? Het was hij of ik. Nou? Nou zit je met een moord op jouw geweten. Ik heb niet kiezen gehad. Maar... Geloof mij, dat was hij of ik. Geloof mij. Die erfgeld. Ik heb dit voor ons gedaan, niet voor mij. Niet. Voor ons hoor je mij. Het was voor jou net zowel als voor mij. Je moet het verstaan, je moet het verstaan. Je moet het aanvaarden. Nou, kom hier nou. Het is genoeg. Ik zal jou inspelen, Gies, dat je het op rustig kan komen. Ja. Ja. Een beetje later. Nee, zit hier. Kom nou nou. Robbie is het dan weer gedaan. Dag, tante. Wat is er dan? Nee, ja, tante, alles is opgelost, afgehandeld. Ons het Paul gekregen. Maar daar ben er net zo een kleine jobje oor. Zal tante alsjeblieft zo vriendelijk wees om voor ons Paul zijn lijkt te komen uitkennen? Oh, niet dit niet. Meester Sant, alsjeblieft toch niet dit niet. Tante. Tante is de enigste persoon wat hem gekend heeft en het ze voor ons bij je helpt. Alsjeblieft, tante. Waar had je die lijk gekregen?
Ons sal vir tante alles later vertel. Dankie, tantie. Freddy, volg my. Waarom spreek je niet? Die naald is beschadigd. Paul is dood. Ek bly Adrian. Sta jy? Jy lieg.
Waarvan praat je? Het is jij niet. Het is niet Adriaan niet. Het is Paul. Het is Adriaan vermoor. Rij, Freddy, gauw. Mevrouw, jouw zenuwis is gedaan. Freddy, help mij. Ik smeek jou, help mij. Je moet mij helpen. Ik smeek jou. Help mij. Laat me niet zo ver van je huis, dat is meneer Van Hemel. Vrouw, ze ben je ontsteld, Freddy. Was het zo pas hoor dat Paul zijn lek gekregen? Dat is juist waarom ik zo gauw terug is. Ik wou die niet aan die persoonlijk omgeven. Dat Emily het hem uitgekend in die dodehuis. Ze lijkt dus baie geskind, maar ze heeft bevestigd dat het wel Paul is. Daar is geen twijfel daaraan nie. Sy oor. Adriaan, sy oor. Waar is mijn oor? Rij maar, Freddy. Mevrouw zijn zenuwis is werkelijk op loop. Mevrouw de dokter moet krijgen. Oh, meneer Allen. Meneer Allen is weer vreselijk. Ik heb zo pas die verschrikkelijkste gezicht aanschouw wat ik nog ooit in mijn ganse leven beleven heb. Het is Paul. Ach, die arme Paul. Zo die haaien beskeur. Sit dan hier. En die voels het ook aan hom gepik. Ik kon hom bijna niet herkennen. Dat Emily? Jy het 'n bietjie dat de verklaring aflei dat het wel Paul se lijk is. Jy is die enigste een wat hom geken het. Maar al te zeker, meneer Allen. Hoe zou ik dan nou mijn eigen week niet kennen? Dit is Paul. Hoi toch. Ik wonder hoe hij daar in die zee belandt. Zeker maar van die kransen afgevallen. Meneer Allen, ach, ik weet het is vreselijk om zo te praten, maar wat nou van die testament? Kan ons niet maar vandaag afhandelen, nie? Je ziet mijn huis is ver en het is toch nou hier. Meneer Allen, ik heb net gewonder, aangezien ik die familie nou zo goed leer kennen, of dit zo mondelijk wees dat ik kan bijwees wanneer die testament gelezen wordt. Wel, als die familie niet omgeen is, sergeant. Maar natuurlijk niet, mijn hartje. Natuurlijk zal ons die omgeen, nie. Ach, ik is zeker dat er geen bezwaar wees, nie, skat. Oké. Indien die documenten gereed is, dan zou ik blij wees als ons maar dadelijk om vertrek. Sergeant, als je niet omgeen is, zal ik net graag meneer Van der Bijl zijn toestemming wil krijgen. Centrale, 347 alsjeblieft. Ja. Dat is een aardig. Ik heb nog vanochtend vroeg met meneer Van der Bijl gepraat. Maar is je zeker, dat is niet die lijn wat uit orde is? Nou, ga, baie dankie. Tot ziens. Als je antwoord niet, sergeant. Kom ons rijden. Adriaan. Adriaan. Hoe is het? Zet je. Moest weer. Heel wat zelfs. Is er daar nog iets wat ik voor u kan doen, meneer? Nee, dank je, Freddy.
Mevrouw, hoe beter. Ik zal luisteren, ik iets nodig. Het is Paul, het is niet Adriaan. Doe maar, Marie. Ik zal zorgen dat niks met jou gebeurt. Kijk mooi naar je nieuwe man. Hier in het oor, wat kan zien. Wat hij in mijn kamer komt zoeken. Was ons mijn kamer op, is het niet? Heb je Adriaan nooit daartoe gelaten? Wat jij daar komt zoeken. Vandaag vraag ik je vraag. Zeg mij. Waarom is je met Adriaan getrouwd? Ik zal nooit meer weg. Waarom is je met Adriaan getrouwd? Draak je niet. Antwoord mijn vraag. Waarom is je met hem getrouwd? Eens trouwen dat we elkaar lief hebben. Ach, toch heel prachtig. Heel lief. Je is met hem getrouwd door zijn geld. Was voor hem jammer. Blinde man. Geld! Geld! Ik eerst geweten van de bij ons het geld niet. Daar is nooit van gepraat. Nee. Nee, niet hier niet, maar wel daar in Valkenburg waar je met hem allemaal opgepast hebt. Ze heeft nooit opgepraat door die familie Fortuyn. Je hebt je mooi werkjes opgeteld en geluisterd. Voor die dochter van een arbeider was het zoet en ziek. Nee. Die dromen begon dromen. Blinde man, ziek pa, familie Fortuyn in een eenzame landgoed. Jouw verrotte oude brandje heeft voor de eerste keer begon werk. Je plan begon maken, hè? En toen die oude man een verpleegster nodig kreeg, was het maar te makkelijk voor iemand met jouw kwalificaties. Ik ben hier om verder te luisteren naar jouw gekleed. Je hebt toen voor zijn geld getrouwd. Hé, je niet? Goed. Weggeet. Maar jij gaat meer voor geld. Zal jou berouw. Ik is nog lang niet klaar met jou niet. Zo ja. Nou weet dus waarom je met Adriaan getrouwd. Dat is maar jouw beest. Kom eens, gaan aan. Mijn vader was een suikerziekte lijden. Wat dan van? En je doet me thuis verplicht. Natuurlijk. Als het niet voor mij was, niet te doen, Nee, dan dat was is niet waar. veel vastgezet. Man, niet voor die inspuitingsnaald. Zo wat ik gehoord heb van dat je van die begrafenis teruggekomen bent. Je moet een rechtige inspuiting krijgen, zin. Wees elke tweede woord was inspuiting. Je denkt Adriaan het gelief van inspuitings. Kom eens, zeg maar, je hebt om gevoer op verdovingsmiddels. Jouw brein is ziek. Jij lijkt aan je visies. Ja, waarom zo ontsteld? Hoe lijkt het met de inspuiting, hè? Los zijn maar, Paul. Het kan gevaarlijk wezen. Ik bedoel, gevaarlijke aan. Dat is in jouw geval. Smerige. Je weet wat is in hierdie spuit, hè? Blijf weg van mij af. Morfine. En boven je tas is daar genoeg om een ganse leernis voor verslaafdes te veranderen. Alsjeblieft, Paul, alsjeblieft. Die naald dat jij van Adriaan een verslaafde gemaakt. En mijn vader vermoord. Hij is gek. Stop me gek. Freddy. Iets waarmee ik kan helpen. Freddy, kijk. Het is Paul. Ik heb het nog gezien. Maar natuurlijk is het Paul. Freddy, als die deuren gesluit en die vensters op knip, alles volgens plan, Paul. Jouw goed. Jammer, mevrouw. Maar mijn loyaliteit is niet bij één man. Het is die man met die geld. Mijn vader was een suikerziekteleider. En je hebt hem met insuline behandeld.
En jy geweet dat 'n oordosis insulien lewensgevaarlik kan wees? O nee. Hoe sou jy dit nou doen? Jy is maar net 'n gekwalifiseerde verpleegster. Sir, jy het op verburg. En jy? Jy kan dit nie bewys nie, want... Dan. Die lijk is van as. Ons al die spore uit was, né? Jy staat so gek. Alles uit jou duim gesuig. Jy het geen bewyse nie. O ja. Ek het. Freddy, Wat is dit? pa se laaste brief aan my. Hierdie brief. Dis jou doodsvonnis. Alles opgemaakte stories. Ek het dit self gepos. Jy het hom doelbewuste oordosis gegee. En jy nie? Was 'n ongeluk. Ek sweer dit was 'n ongeluk. Wat is dit? Asseblief, ek smeek jou. Ek sien jou bly. Ek sien jou aanvaar as my man. Ek sal doen alles wat jy sê sal ek doen. Ek sal jou geheim ook bewaar. Niemand hoef ooit te weet nie. Solank jy net in die werk gaan kan, ja. Jy volg my. Maar Freddy. Jy het my vader vermoor. Wat doen dit? Nou. Ek is Adrian van der Bijl en jy is my vrou. Jy moet dit nie vergeet nie. Maak jou reg. Ga draaien. Freddy, maak op. Wat gaan hier aan? Absoluut niks. Ek was bo besig en het nie gehoor klop nie. De duivel is hier in die gang. Aha, son. Jy het my broer Paul opgespoor. Moet jou geluk wens. Ja. Ongelukkig het die saak nou, hoe sal mens nou sê, ja, 'n onverwagte wending geneem. Maar nou ja, dit is nou maar die beloop van jou wêreld, né? Nogtans baie dankie, sergeant. Ek het die volste vertroue in jou gehad. Dankie, meneer Van der Bijl. Ach, meneer Allen. Het is toch zo fris, die twee rampen wat ons getreft. Eerst mijn oorleden broer, toen die arme vrouw. Ach ja, dat is mijn broertje geschok. Wie weet, mijn arme hart is ook niet meer zo goed. Je kan daar gaan zitten op mijn broers stoel. Bij de legenaar. Daar kan ik ze allemaal mooi zien. Behalve natuurlijk Adriaan. Excuus toch, Adriaan. Dat is niet zo bedoeling. My enige simpatie, meneer Van der Bijl. Dankie, meneer Allen. Het spijt me dat ik je niet beter kan ontvangen, nie, maar we verstaan die omstandigheden. Als je die documenten bij de hand hebt, wil ik je vragen om zaken zo gauw als mogelijk af te handelen. Ja, maar tante Emily moet nog geen middag bij je halen. Adriaan, ik heb meneer Allen beweerd om hier naartoe te komen om je testament te komen lezen. Dat spaart jou die moeite. Zet dan nou je smoel. Nou ja, as ons almal teenwoordig is, waar is mevrou Van der Bijl? Ek sal haar roep. Hierdie dokument voor my is die laaste en finale testament van Adrian Jacobus van der Bijl.
Getekend in my kantoor die 11de dag van Januarie, die jaar 1972, voor 2 getuies. Ag ja. Eerstens, aan my suster Emily, die huis op Mosselbaai word nou haar eiendom. Die oordragkoste moet uit die boedel gedek word. Haar maandelikse toelaag van R200 sal voortgesit word tot tye dat sy sou trou, as sy sou trou. As sy te sterwe sou kom, sal die R200 aan haar seun deur 'n voog behartig word. Tweedens, aan my seun Adrian van der Byl. Ek het jou gewaarsku, maar jy wou nie my raad aanvaar nie. Die verpleegster wat jy as vrou geneem het jou bloot om jou geld getrou. Dit spyt my dus dat ek nie die Van der Byl fortuin aan jou kan nalat nie. Wat duivel bedoel hy daarmee? Ek wil u versoek om stil te bly tot dit klaar is. Die landgoed word sy eiendom en 'n fonds sal gestig word wat R400 maandeliks aan hom sal uitbetaal. Aan my seun Paul, wat in werklikheid my enigste besitting in die lewe was, laat ek die bedrag van R3.800.000 wat in die Ster Bougenootskap belê is. Maar indien my seun dood. Hoor julle my? Paul is dood. Die testament maak voorsiening daarvoor, meneer Van der Byl. Indien my seun te sterwe sou kom, laat ek die hele bedrag aan die Valkenburg inrig. Enige vraag? Nou ja, daarmee is my taak aan afgehandel. Ag nou ja, julle ou tweetjies. R400 is nou nie baie geld nie. Maar as julle versigtig te werk gaan, dan kan julle daar neus bo water hou. Neus bo water hou. Kom dan, Emily. Ek dink nie die trein gaan vir jou wag nie. Ja, Paul. Het is al baie jammer dat je niet je woord kan houden, man. Maar aangezien ik nou niet meer die volle bedrag om contant hier kan uitlopen, denk ik zal het maar toch een paar maanden aanvaren. Kom eens zo R400 per maand, hè? Ik zal mijn adres voor je sturen. En je weet er al, checkie gereeld pos. Of anders. Ik zal zelfs baie tegemoetkomend wees. En ik zal jullie kans geven tot die 7e van elke maand. Maar daarna... Ja. Baie dankie. Vir die kar. Het is daarom een oorlei dingetje. Ja, tot ziens. En als jullie voor Freddy dalk te veel mis, geniet maar mekaar zijn gezelschap. Al wat ek is my broer se Paul. Lekkerkie, Paul. Ai. Wat die mens daarom nie alles sal doen vir geld nie, hè?